een neus. En dat wordt een popke. Ja, dat is een jonkje. Famke. Famke? Ze staat in een broodje. Ja. Een hemd. En een onderbroek. Ja, een onderbroek en een hemd. Ja, een ondergoed. Ondergoed is het. Mijn slipjes. Mijn slipjes. Bad. Een handdoek. Dozen. Ja, een doos. Een schatkist of zo. Met diamanten? Een kist met verkleedkleren. Ja. Een verkleedkist. Een kip. Die stille kip. Nog een popke. Volgens mij wordt het nou een beest. Een piek. Of een uil. Een hoen. Een hond. Een hoen. Oh ja. Ja, een hoen. Die shot een beetje skeel en een beetje verdrietig. Hij shot een beetje verdrietig. Ja. Een ketting. Ze krijgt er gewoon vel aan. Kleren aan. Een jurk. Ja. Een trouwjurk. Oh, gaat hij mij die hond trouwen? Een blauw. Ze verandert in een smurf. Ja. Een strik. Oh, die krijgt een jurk aan. Ja, die een krijgt jurk. een hondje met een jurk. Dat had ik nog nooit, jongen. Hij moet naar een trouwerij, denk ik. Ja. Want hij had zijn liefde gevonden. Ja. Weer een popke. En die is een beetje... Ja, poes. Volgens mij krijgt hij ook een jurkje aan. Oh, die loert een beetje op het hondje, volgens mij. Ja. Op de hoen springen. Ja, die loert op het hondje. Ik denk dat die poes aan op die hoen gaat springen. Dat die hoen aan die zich heel zeer nog dan. Wat krijgt hij? Een kroon? Een soort kroontje. Ja. Een prinses. Nou, scherp. En die hoen krijgt ook een kroon volgens mij. Ja. Ja. Hij zit te staan naar zijn kroon. Oh, wat, dat is bon grote. Die katje had ook een beetje ondeugen. Ja, die maken het er gewoon een beetje om die grote kroon van die hoen. Oh, die houdt dat van kompoot. Oh, die let de hoen uit. Als ze gaan trouwen. Ja, maar dat is toch net mijn hoen? Nou, oké, maar dat is wel een beetje raar. Ik wil niet trouwen.
Daar ben ik nog veel te jong voor. Wat gebeurde er? Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.